Dames en heren, we hebben heel veel vragen gelukkig binnengekregen. Dat is echt fantastisch. En zoals je kan voorstellen, kunnen we niet alle vragen verwerken. Ja. Maar ik ben de beroerdste niet voor een tientje. Kan ik iets regelen? Ik ben persoon van rekening, ben ik de moderator vanavond, vandaag. De vragen dus die overblijven, daar gaan we later iets mee doen. Dus die komen hoogstwaarschijnlijk op de website te staan, misschien per categorie. Op de website is en dan weten we in ieder geval welke vragen onder jullie leven. Dus het tweede gedeelte van de dag. Ik ga beginnen met een kort filmpje, want een van de dingen die raakvlakken met de dag had, was het verhaal van de verlichting, de waarden. De idealen van de verlichting. En aangezien jullie natuurlijk min of meer voorbereid waren op deze dag. Dus jullie hebben je waarschijnlijk daarin verdiept. Maar de redactie vroeg of ik ook een filmpje daarover wilde maken. Dus ik ben de straat opgegaan en aan mensen gevraagd. Wat zijn voor u de belangrijkste idealen van de verlichting? Natuurlijk na een heel veel verwarring over wat je onder verlichting verstaat. Dus echt mensen die het echt over de verlichting in hun huis hadden. Dat is echt geen grap. Dat is echt geen grap. Dus op een gegeven moment met wat hier en daar, dus we kwamen er. Het was niet makkelijk, maar het is gelukt. Dus we gaan naar een filmpje kijken. Vervolgens ga ik met Paul de vragen bespreken. En hopelijk hebben we ook echt de beste vraag van de dag. En die krijgt dus een speciale prijs. En daarna gaan we Oud-Hollands borrelen. Dus kan ik even eerst het filmpje bekijken, gewoon om even in de stemming te komen. Mag ik u een vraag stellen over de verlichting, de verlichtingswaarden, de verlichtingsidealen? Welk verlichtingsideaal of idealen vindt u het belangrijkst? Gelijkheid en gelijkwaardigheid. Ik zou individualiteit zeggen. Mensenrechten. Vrijheid van meningsuiting, vrijheid van spreken en individualiteit. Voor mij zou dat zijn gelijkheid. En waarom? Dat geeft mij het meeste rust. Dat iedereen gewoon gelijk en door het, gelijk door het leven gaat. Individualiteit vind ik het belangrijkst. Ik vind de vordering van de wetenschap, vind ik ook best wel belangrijk. Ik denk de gelijkheid tussen de mensen. Rechtvaardigheid en gelijkheid. Dat zijn toch wel voor mij de twee belangrijkste pijlers waarop, waarop die verlichting staat. En heeft religie een positieve of een negatieve bijdrage geleverd aan die waarden? Daar durf ik niet echt een definitief antwoord op te geven, maar ik kan me voorstellen dat het enigszins negatief is. Maar daar steek ik niet mijn handen voor in het vuur. Ik denk dat het een negatieve invloed heeft gehad op de individualiteit, omdat het een groepsactiviteit is. En je zit gewoon met een hele grote groep mensen die allemaal druk ook hebben op je, waardoor je jezelf als individueel misschien minder goed kan ontpoppen. Dat is heel persoonlijk. Maar toch, was de religie goed voor individualiteit of slecht voor individualiteit? Of mensenrechten? Ik kan daar echt niet zo een antwoord op geven. Ik vind dat echt te persoonlijk. Ik denk dat de religie een negatieve bijdrage heeft geleverd aan de wetenschap. Want ik denk dat ze best wel hebben geprobeerd te voorkomen dat de wetenschap verder ging. En ziet u een taak voor de overheid weggelegd om die waarde van u, gelijkheid, uit te dragen? Of denkt u, de overheid moet zich met dat soort dingen niet bemoeien? Nou, ik denk dat die kunnen sturen. Mensen, in ieder geval, die waarde wel, ik denk dat ze er wel aan kunnen bijdragen. Maar het is lastig. Ik denk niet dat je dat in het recht of in regels kunt doen. Maar meer het debat aangaan en zorgen dat mensen openstaan voor elkaar. En elkaar leren kennen, aan elkaar leren ruiken. Ja. En dat zou heel erg mooi zijn. Ik denk als ze dat platform zouden kunnen creëren, dan kan er een bijdrage geleverd worden. Paul, zou je alsjeblieft een vraag stellen over de verlichting? De verlichtingswaarden, de verlichtingsideaal. Ja, even kijken. Water voor je. Paul, hoe waren eigenlijk de reacties op je... op je lezing en presentatie? Nou, ik heb alleen maar met mijn vrienden staan praten. Die praten er altijd naar de mond. Eigen volk eerst, hè? Ja. Heel... Die vinden het altijd goed. Maar vind ik heel mooi. Wat ze echt vinden, hoor ik vanavond pas aan tafel. Oké.
Nee, dat maakt je ook weer menselijk, inderdaad, met je eigen mensen gaan praten. Nou, de eerste vraag eigenlijk was een vraag aan mij, was het? Kijk eens. Kan je ook een vraag stellen, behalve of er filosofen in de zaal zijn, of er ook moslims in de zaal zijn? Laat ik het ook stellen. Ik weet niet wat het precies het nut van die vraag is, maar we zullen zien. Zijn er moslims in de zaal en willen die ook misschien een hand opsteken? Bij Humanistisch Verbond lezing. Nee, niet. Eén. Iemand. Ja, dat was het. Boven? Moslims boven? Nee? Nou ja, oké. Okay. Ja. Jij hebt een toelichting. Dan moet je even wachten. Even kijken. Paulien, zou je alsjeblieft even naar de meneer willen gaan? Maar we gaan het echt kort houden, want het was de enige moslim is aan het woord. Twee zinnen. Kom op. Oké. Okay. Ik ben moslim omdat ik in islamitisch land ben geboren. Aha, wauw, oké. Ja. Oké, Paul, we gaan het als volgt doen. We hebben echt veel vragen binnengekregen. Ja, ik durf te zeggen, een paar echt fantastische, te gekke, mooie vragen. Mooi. Ja, en we probeerden een soort die dingen in categorieën in te delen. Meeste vragen, durf ik te zeggen, gingen over de ideeënstrijd. Ja. En hoe je de ideeënstrijd concreet kan vormgeven. Sommige mensen hadden het over de rol van misschien bepaalde instanties, ja, wie het ook mogen zijn. Dus ik wil je eigenlijk daarover een vraag stellen. Bijvoorbeeld, Joost Dalmijn. Joost, ben jij aanwezig hier, Joost? Yes. Joost, ja, dankjewel. Daar is Joost. En die zegt, terrorisme zal bestreden moeten worden middels een ideeënstrijd. Hoe zou deze strijd concreet gevoerd moeten worden en welke instanties zouden hierbij leidend moeten zijn? En heel veel variaties op deze vraag. Mm-hmm. Dus daar wil ik jou daarover vragen. Ik heb net enigszins oneerbiedig de afgelopen 15 jaar verloren jaren genoemd wat betreft de terrorismebestrijding. En waarom heb ik dat gedaan? Omdat ik denk dat de afgelopen 15 jaar de concentratie eigenlijk was op opsporen, vervolgen, veroordelen. Dat wil zeggen dat op het moment dat er een aanslag plaatsvindt, dan treedt het justitieel apparaat dat treedt in werking en het veroordeelt iemand. Maar ja, je moet natuurlijk in beginsel zorgen dat mensen geen terrorist worden. En ze worden terrorist omdat die mensen in de ban raken van de verkeerde ideeën. En wat mij altijd opvalt, dat is dat de terroristische ideologie nauwelijks wordt tegengesproken publiekelijk. Je hoort eigenlijk nooit Cameron of Angela Merkel of Mark Rutte een soort van analyse geven van het gedachtegoed van terrorisme. Vervolgens zeggen van dat is niet goed en dat zouden we eraan moeten doen. Dus men... Westerse, Europese samenleving zijn eigenlijk heel slecht in het verdedigen van democratie, rechtsstaat en mensenrechten geworden. Omdat ze denken dat dat zoiets is als de lucht die ze inademen. En dat blijft er eigenlijk altijd wel. Even een variatie hierop, want dat werd ook door sommige mensen gesuggereerd. Onze maatschappij, en dan een beetje gechargeerde, gestoeld op kapitalisme, een klein beetje hedonisme, consumentisme. Of in het mooiste geval, we geloven nergens in, die sowieso niet. Weerbaar genoeg om die strijd, de ideeënstrijd te voeren? Ik geloof inderdaad dat we niet weerbaar genoeg zijn, maar ik geloof niet dat het iets te maken heeft met consumentisme en kapitalisme. Oké, dan wil ik van je weten waarom onze leiders toch die analyse niet maken. Hoe kan dat? Dat weet ik ook niet. Je hebt er vast een idee over, je bent een filosoof. Geestelijke luiheid en je wacht wel tot het overwaait. Dat is eigenlijk een beetje de gedachte. Ja, kijk, zo zijn de politici. En dat is misschien ook de gedachte van de samenleving heel lang geweest ten aanzien van die terroristische aanslagen. Er is ook een soort van opportunisme. Op het moment dus dat... de Britse samenleving te maken heeft met de fatwa over Salman Rushdie, dan wordt het gezien als een Brits probleem waar de Nederlanders en de Duitsers en de Fransen niet zoveel mee te maken hebben. Op het moment dus dat er een aanslag plaatsvindt in het redactiekantoor van Charlie Hebdo, dan haalt men opgelucht adem in België en in Nederland en in Duitsland. Zegt, nou, dat heeft tenminste niks met ons te maken. Nee, langzaam, dat is echt gechargeerd. Wij waren Charlie Hebdo. Ja, ik dacht
Ik doe het een beetje in twee delen deze bijeenkomst. Het eerste gedeelte hou ik het een beetje rustig. En het tweede heb ik... Ja, ik dacht ik geef wat meer voortvarende antwoorden. Dat is niet helemaal waar. Toch is dat wel, denk ik, een beetje waar, Baran. Want neem nou bijvoorbeeld in 1987. In 1987 hebben we in Nederland de situatie gehad dat een pastiche van Rudy Karel op Khomeini, dat we de minister van Buitenlandse Zaken, Hans van den Broek, ingebeld heeft, live ingebeld in de uitzending. En heeft Paul gezegd, Witteman. Juist, en dat is toch een beetje eng wat er nu gebeurt, veiligheidsrisico, en dat is niet uitgezonden. Dat is dus 1987 geweest. Ja. Even voor de mensen die het niet hebben meegekregen, voor de volledigheid. Ja? Dus Rudy Karel was een grote jongen in Duitsland. Ja. In zijn show was het Ayatollah Khomeini. Khomeini. Ja. En er werden damesonderbroeken naar hem gegooid. Ja. En dat filmpje zou ook in Nederland vertoond worden. Ja, toen heeft Hans van den Broek heeft echt Paul Witteman live gebeld. Ja. En heeft gezegd, dit moeten jullie niet uitzien. Want onze onderdanen in Teheran, die kunnen wel eens gevaar lopen. Precies. Ja. Terwijl dat natuurlijk een slecht argument was. Laat ik het zo zeggen. Het is in ieder geval zo dat er in 1987 iets niet is uitgezonden. Ja. Er is een stukje satire niet uitgezonden op de Nederlandse televisie vanwege vrees voor gewelddadige consequenties. Dat is 1987. Twee jaar daarna heb je de Rushdie-affaire. Ik denk dat de Nederlandse toegeeflijkheid in 1987 om iets niet uit te zenden op de Nederlandse televisie, omdat het een buitenlandse dictator onwelgevallig is, ja, dat het die dictator heeft gesterkt in zijn overtuiging dat hij niet alleen de media in Iran beheerst, maar ook de media in Europa. Ja. En dat is opnieuw weer, dan is het een kleine stap om te zeggen, ja, dan kunnen we zo'n Britse schrijver twee jaar later, die kunnen we eigenlijk ook wel een doodsvonnis uitvaardigen. Ja. Dus wat kan ons dat leren? Ja. Wat kan ons leren? Dat in feite die regeringen te weinig inzicht hebben in wat je zou kunnen noemen de terroristische logica. En dat ze concessies doen op punten waarop ze dat niet zouden moeten doen. En waar we dus nu, misschien in 2015, 2016, de wrange vruchten van plukken. En een variatie hierop hier over de ideeën. De analyse die wij veel hebben gehoord was namelijk een soort negatieve analyse. Dus niet zeggen waar het mee te maken heeft, maar ze zeiden, dus echt Cameron heb ik het gehoord, Hollande en Obama in ieder geval concreet. Ik heb die voorbeelden wel eens in andere programma's gebruikt. Ja. Ze zeiden allemaal, het heeft niks met de islam te maken. Dat was ook een analyse. Ja. En dan wil ik van jou weten, waarom zeggen ze dat? Weet je, ze zeggen iets wat niet bestaat. Je kan zeggen, het heeft ook niks met vegetarisme te maken. Maar waarom zeggen ze dat? Weet je, waarom benadrukken ze dat? Daar heb ik vermoedens over. Ja. Maar dat is natuurlijk zouden we eigenlijk aan die mensen zelf moeten vragen. Maar ik kan me voorstellen dat wanneer je een belangrijke politieke functie hebt, dan is dat dan als politicus, dan denk je natuurlijk van, denk je grofweg dit. Dan denk je, even kijken, de helft van de wereldbevolking is aanhanger van één van de drie monotheïstische godsdiensten. Ja? Ongeveer, laten we zeggen, ongeveer 23% christelijk, 21% moslim en 0,25% joods. Dus 21% van de wereldbevolking is moslim. Op het moment dat je als politicus gaat zeggen, ja, dat is toch eigenlijk een beetje een probleem met een beschouwing die 21% van de wereldbevolking aanhangt, ja, dan denken die politici, oh mijn hemel, dan heb ik de oorlog verklaard eigenlijk aan 1/5 van de mensheid. Ja. Dat is onbeheersbaar. Dus dan denkt men, ja, dan is het toch eigenlijk veel beter om te zeggen dat het daar helemaal niets mee te maken heeft. Dus ja, dat speelt denk ik een rol. Ja. Dat is één. Twee, is het natuurlijk ook te kort door de bocht om op één te zeggen, het is helemaal de islam. Want het overgrote gedeelte van de islam, dat is over de soefies die dansjes maken. En dat is, of die man daar die zegt, ik ben daar gewoon geboren. Tuurlijk. Dus er is een hele hoop, er is eigenlijk een hele hoop vredelievende islam. En er zijn ook een hele hoop vredelievende moslims. Ja. Dat is natuurlijk zo. Ja. Tegelijkertijd is het toch ook weer zo dat natuurlijk wel het overgrote gedeelte van de terroristen die nu de meeste veiligheidsproblemen veroorzaken die claimen dus bepaalde onderdelen claimen ze uit de islamitische erfenis. Ja.
Ja. Nou, daar, werd wel, ook, daar werden ook dat veel kun je vragen beter. Over gesteld. Ja, werden is goed, veel doe vragen maar. Over gesteld. Ja. Dus even kijken, zo uit mijn hoofd was het, hey, is er een specialere relatie tussen de islam binnen die geloven, je had het over radicale religies, is de islam blinkt uit op een zeker moment binnen die religies wat betreft radicalisering? En zo ja, hoe dat? Het hangt er een beetje van af wat je als de identiteit van die verschillende religies beschouwt. Als je gaat kijken naar de heilige boeken, dat wil dus zeggen het Oude Testament, het Nieuwe Testament en de Koran. Als je gaat kijken naar de heilige boeken, dan vind ik dat er ook in het Oude Testament heel veel aanknopingspunten zijn voor geweld. Ja, natuurlijk. Ja. Het is de meest gewelddadige pornografische boek volgens Jan Wolkers. Het zijn Jan Wolkers en niet van mij. Oké. Maar nu hebben we het over de islam, hè? Dus don't... In die heilige boeken zijn die aanknopingspunten. Ja. En er zit ook een enorme continuïteit, vind ik, tussen Oude Testament, Nieuwe Testament en Koran. Ja. Ik vind het is hetzelfde verhaal. Ja. Alleen, er is wel een verschil in de mate van secularisatie in die verschillende godsdiensten. Ik denk dat waar je tegenwoordig mee geconfronteerd wordt... in het Jodendom, dat is een verregaand geseculariseerd Jodendom. Het Christendom is een verregaand geseculariseerd Christendom. En ik denk dat de islam minder geseculariseerd is. Dat is de crux. En dat is dus dat is het probleem. Kijk, C.S. Lewis, een bekende Britse katholieke apologeet en literatuurhistoricus en theoreticus, die heeft al eens een keer gezegd, Christianity tegenwoordig is Christianity and water. En dat bedoelde hij helemaal niet positief. Hij dacht natuurlijk, ja, dat is allemaal een beetje verwaterd christendom. Maar vanuit een humanistisch perspectief is dat juist heel erg gunstig. Want dat water brengt dus met zich mee dat het een beetje gezonder wordt, zoals je ook beter wijn met water kunt drinken dan wijn zonder water vanuit gezondheidsperspectief. En zo is het eigenlijk ook met die Christianity in Potter. Dus wat je... Ja, ik hoor echt allerlei uitdrukkingen in de zaal. Weet je, is het wel zuiver of een klare wijn? Is het water bij de wijn doen? Is het heilige? En er staat zelfs iemand op en die voelt zich echt genoeg. Even wachten. Ik kom de microfoon naar je toe, anders ben je niet te verstaan. U zou vragen uit de zaal laten beantwoorden. Ja, niet uw vragen, toch? Ja, maar er zijn vragen uit de zaal, meneer. Sorry, ik kan het ook bewijzen, hoor, zometeen. Nee, maar het is heel goed dat u het benadrukt. Ik ben blij dat u het zegt. Dus, nog een keer over de ideeënstrijd. Ja. En vooral een van die heel veel vragen ging erover. Ja. Waarom de islam zo'n buitenbeentje is binnen de religies op dit moment. En jij zegt, vooral vanwege het niet doorgaan van het secularisme. Dus de islam is, de islamitische cultuur is minder geseculariseerd. De renaissance, de verlichting, jouw filmpje, de renaissance, de verlichting, het secularisme, de scheiding van kerk en staat. Ja. Het heeft allemaal minder kansen gekregen in de islamitische wereld om voet aan de grond te krijgen. Ja. Dus er zou eigenlijk daar veel meer van dat soort ideeën zouden daar figurant moeten worden. En dan durf ik vanwege die opmerking van die man niet meer door te vragen. Nee, snap ik. Ik zou je niet laten... Maar ik ga het toch doen. Zou je gewoon... Anders, ik ben ook de moderator een beetje, hè, vandaag. Ja, tuurlijk. Dus kan ik ook vragen, heb je enig idee waarom dat proces van secularisme, wat bij andere geloven wel heeft doorgezet, min of meer met de, weet je, abrahamistische geloven, waarom bij de islam is het niet doorgegaan, gestagneerd? Je hebt vast daar een ideetje over, toch? Nou, dat valt tegen. Dat pleit voor je het wederom, maar hoe kan dat? Ik denk dat op de een of andere manier van begin af aan het christendom in de westerse wereld veel meer concurrentie heeft gehad van andere levensbeschouwelijke perspectieven. De Europese cultuur zoals we die nu kennen is een mengelmoes van verschillende stromingen waar het humanisme en het secularisme er één van is. En we leven dus ook helemaal niet, zoals sommige mensen wel zeggen, we leven helemaal niet meer zo in een christelijke cultuur. Je hoort het heel vaak zo, we leven natuurlijk in een christelijke cultuur. Nee, joods-christelijke cultuur. Of joods-christelijke cultuur. Ja. Nou, ik denk dat het niet het geval is. Ik denk dat we leven in een cultuur waarin in
de joods-christelijke erfenis één van de stromingen is, maar er zijn vele andere invloeden waarvan het humanisme er één is. Ja. Even een vraag over weer misschien raakvlakken met humanisme. Je eindigt min of meer van alles van waarde moet weer weerbaar gemaakt worden. Dat is een vraag van Donald Elslaag, geloof ik. Ja, zeg ik het goed? Elsas. Donald, je kan beter misschien zelf je vraag formuleren. Even kijken, komt Pauline naar je toe. Wacht even op Pauline. En ze geeft de microfoon nooit weg, want sommige mensen lopen er figuurlijk en letterlijk mee vandoor. Donald, op papier staat het heel kort, hè, hier je vraag. Ja, zeg het. Echt super. Lees het zelf even voor, ik kan hem niet meer letterlijk vinden. Ik kan hem net niet goed horen. Oh, je kan het niet vinden. Wauw. Oké, dan ga ik het stellen. Oké, alles van waarde moet weerbaar worden gemaakt. Hoe doe je dat? Nou, de helft van het antwoord op die vraag is dat je je realiseert dat het nodig is. Zoals men ook zegt, de helft van het antwoord is als het stellen van een goede vraag. Mm-hmm. En, is het een goede vraag? Ja, vind ik wel. Okay. En dat geldt ook hiervoor. Kijk. Op het moment dus dat je denkt dat democratie een samenstel van ideeën is, wat nou min of meer the way we live now is, en dat marcheert wel een beetje door, dan ben je er onvoldoende van bewust dat democratie, rechtsstaat en mensenrechten eigenlijk iets is wat elke dag opnieuw bevochten moet worden. En waar je iets voor moet doen om het in de lucht te houden. Alles, je moet je tuintje wieden om te zorgen dat het niet door onkruid wordt overwoekerd. En alles in deze wereld vergaat, verkruimelt als je het niet voortdurend onderhoudt. Dus je hebt eigenlijk voortdurend mensen, je hebt voortdurend ook moralisten nodig die zeggen, nou zo moet het. Die levensbeschouwelijke perspectieven hoog houden, die hun schouders daaronder zetten. Dat is eigenlijk... wat er moet gebeuren. En dat moet dus ook met democratie gebeuren. Is dit afdoende antwoord op je... Oké, voor hem niet, zegt hij, maar het wordt erg lang als we daarover gaan praten. Dankjewel. En even kijken, Patrick Steinberger. Patrick. Ja, zou je alsjeblieft misschien even de... ik geef je nu gewoon... Voor het geval dat je het misschien vergeten bent, is jouw vraag. dan kan je het zelf stellen. Ik ben ook benieuwd waar jij de nadruk op legt. Even wachten, de microfoon, ja. Ga door, ja. De strijd van de ideeën, hè, om die veiligheidscrisis te bedwingen. Dat kwam op mij een beetje over als, het is wel een noodzakelijke voorwaarde om dat te bedwingen. Maar misschien niet voldoende. En dan ben ik benieuwd wat er dan nog meer nodig is. Ja. Dus wat is er nog meer aan noodzakelijke voorwaarden? Klopt sowieso zijn analyse van wat je zei? Moet ik even over nadenken. Wat dat meer zou kunnen zijn. Het helpt in ieder geval enorm wanneer burgers zich realiseren dat de primaire taak van de staat is het handhaven van, wat dan enigszins chic wordt genoemd, het handhaven van het geweldsmonopolie op het grondgebied van de staat. Ja. Als je dat realiseert, dat is het allerbelangrijkste wat de staat kan doen. Helpt al. Het allerbelangrijkste. Of het huisvesting, mensenrechten, alles wat je kunt bedenken, dat gaat pas spelen als je eerst dus het geweld op het grondgebied van de staat beteugelt. Dat is punt nummer 1. Dan moeten burgers zich realiseren. Nummer 2 is dat politici zich moeten realiseren dat op het moment dat ze daar niet in slagen, dat ze eigenlijk het belangrijkste mandaat dat de burgerij hun gegeven heeft, dat ze dat niet kunnen waarmaken. Daar hebben we op het ogenblik mee te maken. Wat mij verbaast, dat is dat er na aanslagen in Brussel en Parijs eigenlijk zo weinig
politieke consequenties daaruit worden getrokken. Hoe kan het nou toch zijn dat de redactie van Charlie Hebdo, waar die arme Stéphane Charbonnier, die staat al jarenlang op de dodenlijst van Al-Qaeda. Hoe kan het dan zijn dat er twee mager bewapende politieambtenaren daar voor de deur van zo'n redactielokaal staan? He, en op het moment dat die hele redactie is uitgemoord, dat je dan de volgende dag 70.000 politieambtenaren op straat hebt om die Kouachi-broers op te sporen. Dan denk ik, nou, dat is toch op zijn minst de verkeerde inschatting geweest, meneer Hollande. Ja? En die vraag wordt helemaal niet gesteld. Dat fascineert mij eigenlijk. Mm. En dat, die vraag wordt kennelijk niet gesteld omdat de burgerij die niet stelt, komen de politici ermee weg. Maar ik denk dat het enorm gaat helpen wanneer dus terroristische aanslagen worden geduid als staatsfalen of state failure. Waar politici consequenties uit zouden moeten trekken. Dan krijg je dus politici met creatieve ideeën in de markt. Hè, die gaan proberen daar iets aan te doen. Trouwens, toen jij het over staatsfalen had, en je noemde een aantal voorbeelden van Londen, Parijs, en je ging er steeds verder, Theo van Gogh. En het viel me op dat je 9-11 niet noemde. Nee, maar dat was omdat dat lijstje even een lijstje was van zeer ideologische aanslagen die allemaal te maken hadden met een aanslag op de vrijheid van meningsuiting. Maar je hebt dus in feite twee typen aanslagen. Je hebt de aanslagen... Nou, die van Parijs, de tweede, in november. Nee, het was niet... Ja, nou, vrijheid van meningsuiting, rockbandje, voetballen, kroeg. Oké, okay. Ja, je hebt gelijk. Het is een beetje een continuum, maar ja. Er is in ieder geval, vind ik wel, een verschil tussen laten we zeggen, dus eigenlijk de eerste oproep tot een terroristische aanslag was 1989, was een oproep tot een terroristische aanslag, hoewel we toen nog niet de wetgeving hadden die het als zodanig aanduidde, maar het was het wel. Dus de oproep van Ayatollah Khomeini om iemand in een ander land te gaan vermoorden omdat hij een boek schrijft, was een oproep tot een terroristische aanslag. Ja. Dat is dus 1989. En dan begint er dus een bepaald proces. Ik wil geen zout in de wonden strooien, maar twee weken of 2 jaar eerder voorbereid hier in Nederland en door toegevelijkheid van de Nederlandse regering gestimuleerd, zeg ik dan. Ja. Die Carel-affaire 1987. Ja. Maar dan krijg je dus vanaf 1989 krijg je eigenlijk hele duidelijke aanslagen op die vrijheid van expressie. Waar januari 2015 eigenlijk het logische gevolg van is, hè, dus die aanslagen op Charlie Hebdo, die voor een belangrijk deel, denk ik, het succes daarvan te wijten is aan het feit dat politici decennia lang nalatig zijn geweest in het identificeren van de ware oorzaak van dit probleem. Ja, even kijken, je hebt al een paar keer de titel politici genoemd. Als ik het goed begrepen heb, hebben we een politicus van VVD-huis in hier. Daar was ik al bang voor. De enige ongeveer met een stropdas daar. Even kijken, ja. Ja, even kijken. Meneer Potters. Potters, ja. Ja, ja. Sjoerd Potters. Wilt u misschien opstaan? Ja. Dan kan iedereen u zien. Daar is de politicus. Oké. Okay. Nou, gewoon in de zaal. Ja, bijzonder. Pak hem aan. Het was wat Paul vertelde, was niet altijd even vleiend voor uw beroepsgroep. En hoe ziet u dat? Of denk je, ik begrijp het ook wel. Ik denk dat politici moeten midden in de samenleving staan. En ik vind ook dat de samenleving politici de verantwoording moeten kunnen roepen op het moment dat er een aanslag pleegt. En een deel van de analyse deel ik ook wel. Ik vind ook, het is echt een staatsfalen als er een aanslag gepleegd wordt en er eigenlijk ook geen consequenties uitgetrokken wordt. Het is misschien niet zozeer dat politici het niet serieus nemen, maar dat ze dan denken, ja, dan geven de terroristen weer gelijk. Omdat dan als het betekent dat een kabinet valt, het echt een enorm effect heeft als je een aanslag pleegt. Het lijkt dan misschien een grotere verleiding te zijn, maar in wezen is het wel een staatsfalen. Dus dat ben ik met u eens. Eén onderdeel ben ik het niet met u eens. Ik denk niet dat politici afgelopen tijd hebben weggekeken, met name de liberalen niet. Maar die hebben heel erg in zich gehad dat het gaat om netneutraliteit. Ik zal het even uitleggen waarom ik dat zeg. Omdat politici het gevoel hebben dat ze neutraal ten opzichte van godsdienst, ten opzichte van andersdenkenden moeten staan. Ja. En zoiets hebben, laten we daar dan geen mening over hebben. Want we hebben een samenleving waar iedereen gelijk en gelijkwaardig is. Ja. En als ik als politiek nu hetzelfde ga doen als de extremisten, namelijk een ideologie verspreiden, ja, dan ben ik eigenlijk de andere kant van de spiegel. Dat is denk ik de reden waarom politici handelingsverlegen zijn geweest, om zo mooi te zeggen.
En ik vind het mooi dat de laatste tijd, het is heel voorzichtig, Cameron is er wel mee bezig, dat je nu ziet dat politici wel gaan opstaan en zeggen, nee, wij moeten die waarden van democratie, van vrijheid, van gelijkheid, waar we 100 jaar voor geknokt hebben, de humanistische waarden, die moeten juist gaan uitdragen. Omdat de jongeren die aan het radicaliseren zijn, echt, nou ja, ook in die ideeënstrijd middenin zitten en juist ook onze waarden moeten zien en moeten erkennen dat ze tegen deze waarden handelen. Dat moet voor de klas en dat moeten ook politici gaan doen. En ik ben het wel met u eens, we staan aan de vooravond van die ideeënstrijd. Ik vind dat bijzonder om dat te gaan doen in de Tweede Kamer, maar ik zie ook andere politici daar wel mee worstelen. Niet omdat ze wegkijken, maar omdat ze juist een beetje die netneutraliteit uit willen stralen. Ja. Verkeerde keuze volgens mij. Ja. Overigens, ik vind het echt fantastisch dat u hier bent, misschien als enig Tweede Kamerlid vandaag hier. Ja. Dus wat u ook verder doet, maar ik vind het echt te gek dat u hier bent. Ja. Ja. Dank u wel, ja. En even kijken, nog meer. Oh ja, nog een ding over die ideeënstrijd. Dan, zoals jij het presenteerde, leek het alsof alle ideeën welkom zijn. Het is een ideeënstrijd. We gaan elkaar verbaal bevechten. Maar is dat zo? Of heeft jouw ideeënstrijd ook kaders? Die zeggen, ja, daarbuiten, dat is geen ideeënstrijd meer. Zo gaan we niet met elkaar door één deur. Kan je even over de grenzen van de ideeën iets vertellen? Ja hoor, dat wil ik wel proberen. In beginsel heb ik heel veel vertrouwen in de ideeënstrijd, in die zin dat ik acht de vrijheid van expressie en de vrijheid van gedachten, de vrijheid van meningsuiting, een van de belangrijkste grondrechten die we hebben. Het is een grondrecht dat ten grondslag ligt aan de democratie. Het hele parlementaire debat is ondenkbaar zonder vrijheid van expressie. Het speelt in mijn eigen leven een belangrijke rol. In die zin, ik ben wetenschapper, dus ik opereer aan de universiteit onder het presidium Libertatis, de vlag van de vrijheid. We hebben academische vrijheid, we moeten alles kunnen onderzoeken, want we weten eigenlijk nooit wat het geval zal zijn in deze wereld. Dus die vrijheid van expressie, ik denk dat enorm van belang is. Ook in de religie trouwens, de reformatie is voortgekomen uit de vrijheid van meningsuiting. Ja. Ik bedoel, Luther, die als Luther was omgebracht door het Vaticaan, wat het Vaticaan serieus wel zou hebben gewild, dan hadden we geen reformatie gehad. Dus ook aan mijn gereformeerde vrienden zeg ik altijd, bedenk wel, je bent voortgekomen ook uit die vrijheid van expressie. Dus dat is in ieder geval enorm belangrijk. Maar als je me nou vraagt, zijn er nou ook bepaalde dingen waarvan de staat zou moeten zeggen van, nee, daar gaan we niet over discussiëren. Ja. Daar houdt de discussie op. En we moeten zelfs wetgeving maken die dit soort discussie verbiedt. Ja. Dan zeg ik, ja, die kan ik wel, ik kan wel wat kaders aangeven. Om een voorbeeld te noemen, we hebben in het wetboek van strafrecht, het hedendaagse wetboek van strafrecht, hebben we in de artikelen 137 C en D, hebben we een aantal beperkingen voor de vrijheid van expressie, die worden daar geformuleerd. Je mag bijvoorbeeld niet aanzetten tot haat, discriminatie en gewelddadig optreden jegens bepaalde groepen. Ja. Nou, aanzetten tot haat, daar kun je over van mening verschillen. Aanzetten tot discriminatie kan je ook over van mening verschillen. Maar dat je in ieder geval niet mag aanzetten tot gewelddadig optreden jegens een bepaalde persoon of groep, dat vind ik een legitieme beperking van de vrijheid van expressie. Ja. Waarom? Omdat op het moment dus dat je geweld krijgt, is eigenlijk meteen elke vrijheid van expressie beëindigd. Dus als iemand tegen mij zou zeggen, en die zou mij een beetje op de grill leggen, die zou zeggen, nou, die Ayatollah Khomeini, die mag dan toch ook zeggen dat die Rushdie vermoord mag worden. Ja. Dat zou je kunnen, als een extremistische interpretatie van de vrijheid van expressie zou je dat kunnen voorstellen. Dan zeg ik, nee, dat vind ik niet, want aanzetten tot geweld is meteen ook het einde van het hele proces. En dus een stapje daarvoor, ja. En dan heb ik nog één andere, en dat is eigenlijk iets waar een interessante promovendus aan de Universiteit van Leiden onlangs een proefschrift over geschreven heeft, Bastiaan Rijpkema, een boek over weerbare democratie. De grenzen van het democratisch debat liggen ook daar waar een bepaalde groep zou voorstellen om de hele democratie als systeem af te schaffen. Maar zijn er daar twee opvattingen natuurlijk voor je. De ene opvatting is dat je zou zeggen,
Nou, dat moet dan toch ook kunnen. En je moet toch met de helft plus één ook een democratie kunnen afschaffen. Dat is toch de uiteindelijke consequentie van een democratie. Ja. Maar vanuit de gedachte van de weerbare democratie, wat ik een goede gedachte vind, zegt men nee, want kenmerkend voor democratie is nou altijd zelfcorrectie. En als die democratie er niet meer is, dan kan die eigenlijk zichzelf ook niet meer corrigeren. Dus je zou kunnen zeggen, dat is het equivalent van het aanzetten tot geweld. Dus er zijn eigenlijk twee grote kaders, met allerlei tussendingetjes, maar dat laten we even. Twee grote kaders, niet aanzetten tot geweld en geen bepleit en niet bepleiten dat de democratie wordt afgeschaft. Dat is het grove kader voor de beperking voor de vrijheid van expressie. Ik ga naar de laatste twee, drie vragen. Ik zie Radboud van Delft. Radboud, ja. Weet je je vraag nog, Radboud? Oké. We begonnen met tolerantie. Een van de basisprincipes van verlichting en humanisme, denk ik. Ook tolerantie ten opzichte van andersdenkenden. En vervolgens hebben we het over een strijd, een ideeënstrijd, tegenover radicale ideologieën. Hoe verhoudt zich dat tot elkaar? Moeten we bijvoorbeeld ook de vreedzame vormen van salafisme verbieden, of moeten we daar nou juist mee in debat gaan? Nou, we moeten er zeker mee in debat gaan, want we moeten eigenlijk over alle ideeën moeten we debatteren. Dus we moeten ook met de extremisten of met de radicalen of wat ik dan noem de theoterroristen, daar moeten we in ieder geval ook mee discussiëren. Dat is mogelijk. Die zetten ook hun gedachten op papier. Osama Bin Laden bijvoorbeeld heeft vele lezingen geschreven, interviews gegeven. Nou, je kunt je heel goed voorstellen dat je daarop reageert en dat je gaat uitleggen waarom dat geen goede ideeën zijn. Dus die discussie moet zeker gevoerd worden. Maar als het nou zo is dat er in de Nederlandse samenleving of in de Duitse of in de Franse samenleving, als er in liberaal-democratische staten op een gegeven moment partijen komen die als expliciet doel hebben de democratie af te schaffen, dan is er een moment waarop het legitiem is voor een democratische ordening om te zeggen van ja, met u gaan we nu niet meer discussiëren, we verbieden gewoon uw partij. Dus in dat soort situatie ben ik wel voor een partijverbod. En dat hebben we in Nederland nog niet bij de hand gehad. Maar je kunt je voorstellen dat in landen als Turkije is dat bijvoorbeeld wel, het geval. In 2002, 2003 heeft daar bijvoorbeeld een situatie gespeeld waarin bepaalde islamistische partijen die expliciet tot bedoeling hebben om het democratische Turkse systeem af te schaffen, dat is verboden toen door de Turkse wetgever. En dat verbod is ook gesolveerd door het Europese Hof voor de Rechten van de Mens in de zogenaamde REFA-zaak. En ook dat vind ik een goede zaak. Ja, en eigenlijk even voor de volledigheid. Je legt de nadruk op expliciet oproepen tot. Dus niet muggenzifterij, zouden ze dat of dat bedoeld hebben. Nee, als ze expliciet, zolang ze het niet expliciet oproepen tot afschaffen van democratie of aanzetten tot geweld, zeg je tot dat moment ideeënstrijd. Zeker. Oké, duidelijk. En het is natuurlijk zo dat wordt nu gesproken over de salafisten, maar ik vind het zelf al, de term theocraten ook een heel mooi iets. Kijk, op het moment dat je ervan uitgaat dat er een God is, en die God die heeft de wereld geschapen, en die meldt zich via bepaalde boodschappen tot de mensen, en die zegt tegen die mensen, dat systeem dat jullie nu hebben bedacht, die democratie, dus het idee dat jullie zelf je maatschappij kunnen regeren, dat is eigenlijk helemaal niet goed, want ik leg een aantal directieven nu vast in dit heilige boek, en dat moet de norm zijn, dat is in feite wat een theocratie wil. Dat verhoudt zich haaks op een democratie. En ik denk dus dat als een theocratische partij echt groot zou worden en echt een bedreiging zou gaan vormen voor de democratische rechtsorde, dat je die partij dan mag marginaliseren of verbieden of hoe je dat dan maar wilt doen. Maar je hoeft dat niet als een uiterste consequentie van de democratie te accepteren, dat ze dus inderdaad die theocratie ook kunnen realiseren. En nog één keer om je aan te scherpen, want ik kan me herinneren dat Hirsch Balin, volgens mij heeft een aantal jaren geleden, was het Donner?
Ja, Donner was het. Ja, ja. Ja, jullie snappen waar het heen gaat. Donner heeft een aantal jaren geleden gezegd, als er in dit land, gewoon door demografische gebeurtenissen, gewoon mensen komen en die stemmen met z'n allen, wij willen sharia-wetgeving, dan krijgen we sharia-wetgeving. Ja, ja, die uitspraken van Donner, die ik nogal bedenkelijk vind voor iemand in zijn positie, die waren een beetje ambigu. Hij heeft dat. Hij is begonnen in. Er zat geen woord Latijns bij, of bij ons. We dachten, het was gewoon duidelijk. Ja, Ja. Sharia is sharia. Kijk, hij heeft later dat een beetje verklaard. Hij heeft later een beetje in de Tweede Kamer een beetje gas teruggenomen. Oh, ja? Toen heeft hij gezegd van, ja, en dat vind ik, zou ik natuurlijk ook helemaal niet goed vinden. Maar ja, als dat nu helemaal gebeurt, dan helpt geen moedertje lief. Ja. Kijk, en als je het dus puur ziet als een beschrijvende. Als een beschrijvende uitspraak, dan heeft hij misschien gelijk. Ja. In de zin dat je kunt zien dat in Nazi-Duitsland zo de democratie is afgeschaft in de jaren 30. Hè. Ja. Maar ik vond het een hele onbekookte uitspraak. Ik vond het dom. En, ik ga het even opzoeken. Ik vind onbekookt? Ik vind het eigenlijk ook. Sorry? Onbekookte uitspraak? Onbekookt, ja. Ja. Oké. Maar ja, jij bent onze hoofdgast. Kijk, jij bent onze hoofdgast, dus daarom ben ik benieuwd, hoe zie jij het? Ben je het ermee eens of niet eens? Nee, ik ben het er niet mee eens en had het niet moeten zeggen. Juist, en de Tweede Kamer had hem veel meer het water aan de... had hem veel meer het vuur aan de schenen moeten leggen. Ja, water aan de schenen. Overleed. Oké. Nou, laat ik met een vraag van, ik denk... Nee, kan jij de naam lezen? Ja, hij is Joachim Duindam en die zit daar, zat hij net althans. Oké. Het lijkt nu een beetje als het opzet is, maar dat is het niet hoor. Nee, het is echt toeval dat iemand dat ziet. Ja. Ja. Oh. Ja, Paul, nog even over humanisme, hè? Want, ja, tuurlijk. Toch een beetje weinig over nog niet toe. Ja. Wat het humanisme nu kan doen... En de vraag die dan vooraf gaat, ja, wat bedoel je precies met radicale religie? Nou ja, die mag je overslaan. Nee, maar laten we met die laatste... Het gaat over humanisme. Wat vind jij nou dat humanisme zou moeten doen? Ter afsluiting, we gaan met dit antwoord af. Oké, dat vind ik prachtig. Ja, dat is mooi. Oké, dankjewel. Nou, ik eindig dus dan ook met uit te spreken dat ik de verantwoordelijkheid van Socrates nu voel. Want dat is toch eigenlijk misschien nog wel goed tijdens een Socrates-lezing... Ook om dat te zeggen, dat Socrates is voor mij een enorme belangrijke humanist in die zin dat hij in zijn, dat hij niet alleen voor de vrijheid van expressie is opgekomen en dat hij niet alleen de redelijkheid van het gesprek heeft omarmd, maar hij heeft ook in een van zijn gesprekken met een zekere Eutyphro het leerstuk van de morele autonomie ontwikkeld. En wat is het leerstuk van de morele autonomie? Dat is het leerstuk, zoals ik dat net in mijn lezing ook heb geïntroduceerd, dat moraal de basis moet zijn voor de religie en religie niet de basis moet zijn voor de moraal. En dat is ontzettend belangrijk. Moraal is de basis voor de religie en niet de religie de basis voor de moraal. Je kunt niet uit je religie je moraal afleiden, maar je kunt wel je moraal hanteren om te zeggen welke onderdelen van de religie je vindt dat een schoonheidsprijs verdienen en welke niet. En als je je dat perspectief eenmaal hebt eigen gemaakt, dan denk ik dat we een heel stuk verder komen. En dat leerstuk dus van die morele autonomie wat Socrates heeft geïntroduceerd, dat acht ik eigenlijk het kroonjuweel van het humanisme. En het zou enorm helpen wanneer dat veel meer verbreiding zou krijgen. En ik denk dat het een schone taak is voor het humanistisch verbond onder leiding van Boris van der Ham, maar ik heb daar volste vertrouwen in. Hij is al heel ver gekomen wanneer we daar mee verder gaan voor de komende 70 jaar. Ja. Nou, ik ga zo meteen Boris vragen om de middag af te sluiten, maar daarvoor nog even een paar zogenaamde huishoudelijke mededelingen. En een paar interessante activiteiten voor de komende tijd. Er is een tentoonstelling over vergankelijkheid en kunst in samenwerking met de Oude Kerk van 12 mei tot en met 28 augustus. Er zijn in mei en juni, even kijken hoe zal ik het zeggen, want ik ben zelf daar ook bij betrokken, mini-colleges door het land in verschillende steden over de islam en vrijheid van denken.
Die worden binnen, je vindt binnenkort informatie daarover op de website van Humanistisch Verbond. Dus dan krijg je mini-colleges aan. Weer interactief met de zaal. In het tweede gedeelte gaan we vragen stellen aan de man, de vrouw die het college heeft gegeven. Vooral met nadruk op het proces van vrijdenken in de islam. En vergeet vooral niet, mag het licht aan festival. Die is op 26 juni in het Tolhuis in Amsterdam. Bloemen voor Paul. Wauw. Ja. Oké. Vanaf volgend jaar gaan we twee categorieën maken op inhoud en op geslacht. Ja? Oké. Nu komt... dankjewel, de bloemen. Dankjewel. Paul, die zijn voor jou. Je moet nog even de beste vraag uitdoen. Die krijgt toch een boek of niet? Ja. Deze is voor jou. En hier is onze spreker natuurlijk, hoofdspreker. Dank jullie wel. Paul, we gaan zitten. Dankjewel. En ik denk dat die mevrouw daar de beste vraag heeft gesteld vandaag. Dankjewel. Oké, ik kom naar je toe. Oké. Boris. Je ziet altijd, zo'n Socrates-lezing duurt te kort. Het is altijd bij elke Socrates-lezing zo dat er mensen zeggen, waarom is mijn vraag niet gesteld? U heeft dus daarmee dus ook volledig gelijk. Maar nogmaals, er wordt gekeken of de vragen die er nog zijn, dat die op een andere manier beantwoord kunnen worden, zodat iedereen recht wordt gedaan. Maar dat is altijd lastig op zo'n dag. Vond u het een beetje een aangename dag? Een interessante dag? Ja, vond u het mooi? Ja, u wil nog iets zeggen? U vindt het belangrijk om te zeggen? Amerika die abortusklinieken aanvallen. Ja. En allemaal over islam. Ja. Dat vind ik heel pijnlijk. U zegt dat het alleen maar over de islam ging. Volgens mij klopt het niet helemaal. Het ging onder andere ook over het jodendom. Het ging over, meer. Maar laten we even de discussie voortzetten. Om dat even te corrigeren of niet? Ja, mag ik nog even, mevrouw, naar het monotheïstisch dilemma verwijzen. Wat daar te koop is bij de boekentafel. Daar zijn heel veel voorbeelden over allerlei andere godsdiensten dan de islam. Dat wil ik nog even kwijt. En volgens mij zijn die ook wel langsgekomen. Het punt is denk ik wel bij dit onderwerp, en dat merk je ook wel in de discussie, ook vooraf, maar ook tijdens, dat dit een dilemma is waar we denk ik ongelooflijk allemaal mee zitten. Er zijn aanslagen, op dit moment zijn dat vooral aanslagen in Europa, die inderdaad een radicaal islamitische achtergrond hebben, maar in de geschiedenis zijn er heel veel andere vormen van geweld geweest. En het punt is dat soms in dit soort debatten er langs dat dilemma wordt gefietst. Paul Cliteur had het erover, dat het dan helemaal niets met religie zou te maken of met niks met ideologie te maken heeft. En ik denk dat dit soort debatten belangrijk zijn om wel in het hart van het probleem te gaan zitten. En te kijken op een hele genuanceerde manier waarop we daar tot een antwoord kunnen komen. Dat antwoord hebben we vandaag nog niet gevonden. Dat hebben we ook niet bij vorige lezingen gevonden. Maar we weten zeker dat we als Humanistisch Verbond met dit onderwerp door zullen gaan, dat op andere manieren nog weer zullen aanvliegen. En dat we zo een ferme humaniteit kunnen zetten tegenover radicalisme, van welke signatuur dan ook. Dames en heren, we gaan het afsluiten. Ik weet dat dit een onderwerp is, ik zie nog vingers. Daar gaan we het straks bij de borrel nog allemaal over hebben. In ieder geval, dit is mede mogelijk gemaakt door het Humanistisch Verbond en de Rode Hoed. Als u nog niet lid bent, wordt dat vooral, want het is belangrijk om over dit soort onderwerpen te blijven discussiëren. We hebben een prachtig nieuw blad, wat ook gaat over het onderwerp van geloof en ongeloof en alles wat daartussenin zit. Zeer interessant, ligt ook bij de balie. En ik wens u nog een hele goede zondag. En nog een goede borrel zometeen. Dank u wel.